de naam van de Vader, de Zoon, de Heilige Geest, één God. Amen. Welkom bij een nieuwe aflevering van Heilige van de Week. Vandaag ga ik het verhaal vertellen van Adam en Eva. Je denkt het verhaal misschien goed te kennen, maar let goed op. Op de zesde scheppingsdag blies God leven in het stof van de aarde. Hij schiep de eerste man op aarde, Adam. Adam betekent mensheid. Adam leefde in het paradijs op aarde. Hij had alles om zich heen wat hij nodig had, maar toch miste hij iets, een medemens. God wist dit en daarom schiep God uit de rib van Adam Eva, de eerste vrouw op aarde. Eva betekent moeder der levenden. God zegende Adam en Eva en hij maakte ze vruchtbaar. Ze moesten kinderen op de aarde brengen. Ook moesten ze heersen over alle dieren op aarde, de vissen in de zee en de vogels in de lucht. Adam en Eva mochten alles benuttigen wat in het paradijs stond. Maar ze moesten van één boom afblijven. Dit was de boom van de kennis van goed en kwaad. Op een dag liep Eva door het paradijs. Ze hoorde een stem. De stem was van de slang. De slang staat symbool voor het kwade, de duivel, iets wat je wil verleiden. De slang wilde Eva verleiden om een hap te nemen van de vrucht van de verboden boom. Eva zei tegen de slang dat ze geen hap ervan mocht nemen en ook de boom niet mocht aanraken, want God had tegen haar gezegd dat ze dan zou sterven. Zoals geschreven staat in Genesis hoofdstuk 3 vers 4 en 5, zei de slang tegen de vrouw, u zult zeker niet sterven, maar God weet dat op de dag dat u daarvan eet, uw ogen geopend zullen worden en dat u als God zult zijn, goed en kwaad kennend. Eva nam toen een hap van de vrucht van de verboden boom. Zij keerde zich naar Adam en ook hij nam een hap van de vrucht van de verboden boom. Hun ogen werden geopend. Zij merkten dat ze naakt waren in het paradijs. Ze gingen klederen maken van bladen en toen hoorden ze de stem van God. God vroeg, waar bent u? Zij verstopten zich snel achter de bomen van het paradijs. God was erg boos en keerde zich naar Eva. Hij vroeg, wat heb je gedaan? Eva zei, de slang heeft mij verleid om van de vrucht te eten. God keerde zich naar de slang. Hij zei tegen de slang, omdat je dit hebt gedaan, ben je vervloekt. Toen zei hij tegen de vrouw, je zult heel erg veel pijn krijgen bij het bevallen. Toen zei hij tegen de man, je zult je hele leven heel hard moeten werken voor eten. Hij verbande Adam en Eva uit het paradijs. Mogen de gebeden van Adam en Eva met ons zijn. We hopen jullie de volgende keer weer te zien. In de naam van de Vader, de Zoon, de Heilige Geest, één God. Amen.